Hallo, het is weer Knuffy Bake Off. Ja, de derde aflevering. Super leuk. Oké, en vandaag hebben we ook 2 nieuwe posters. Waar zijn ze? Studia zit erop. Oei, wacht. Die zijn we even kwijt. Nee, die zijn we niet. Ja, dat was onze eerste poster. Kijk, eerste poster. Dan deze poster. Ja, Deze. Abonneer. Tik op het belletje. Like op Astro Multiknuffy en abonneer. Ja, deze was de eerste. Abonneer op Astro Multiknuffy. schrijf in de reacties welke je de beste vindt. Dit is 1, 2 en deze is 3. Ja. Oké, en we gaan beginnen. Sturia is vandaag weer de jury. Ja. Oké, wie mag als eerste beginnen? Lekkere kattenbrokkentaart met melk. Die mag je er zelf overgieten. Ik zal het wel even doen. Lekker van proeven, hè? Allee! Allee! Wat een kattenpies. Hey, doe dat weg. Kattenpies? Heb je daar cacao op gedaan of zo? Nee. Ja, dag poesiepoes. Ah, mijn pijntjes. Ga weg. Etty. Oei, het is al. Oei, Etty heeft het mes rechts gelegd. En ja, zo. Dus die heeft zwemmer en Etty had eitjes gemaakt. Dat is niet simpel, maar... Lekker! Ah. Je eet het bord op. Hallo? Maar zeg. Schrijf in de reacties waar de tanden zijn van Astoria. Gewoon in haar mond. Ik heb er terug nieuwe laten zetten. Dus je hoeft het niet in de reacties. Ja, dat voor altijd bij. Oké, zo. Mijn bananenzeef. Eet het maar op. Lekker! Oké, de volgende. Kanker en Itty. Zeg, kijk eens niet naar ons. Maar, weg! Maar, eindelijk weg. Maar, ga maar weg. Kanker en Itty. Hop. En, Wacht, hoe laat is het? 4 uur. Half 4. dat is trouwens niet waar, want deze staat juist. Ja. Deze staat echt niet los. Ik denk niet dat het half 4 is, maar ik zeg gewoon maar iets. Voor de grappigheid. Oké, nee, anders Nu zou moet het ik eens doen. 10 uur of zo zijn. Kleurrijke bessen. Klapte. Die zijn er ook gaan springen. Hammy. Wacht, ik wil het nog wel bijhouden. Ik doe eerst die bessen af en dan kan ik het bijhouden. Ma. Nu hammy met chocolade waffel met nootjes op. Oké, wacht. Ja, dat moet even niet. Lekker. Nu ping met gerookte zalm. Goed gericht, hè? Ja, ping. Die rare ping, hè?
mij dus waarom. Dat heeft ook in de zon gelegen. Het schijnt daar heel... Maar Pien! Ja, maar. Jonas. Dat is koud. Maar. Jonas. Ja, dat is koud. Maar dat moet toch koud zijn, Salem? Nee. Jawel. Bij mij moet dat warm. Een heel groot gat in. Dat zijn snoepjes. Hier. Snoepjes. Gemaakt uit gras. Ja, snoepjes. Eigenlijk is het alleen maar gras, geen snoepjes. Maar. Oké, naar Bertie Beert. Hier, man. Lekkere honingreep. Oké. Niet te veel. Niet van te eten. Oké. Hier van Star. Dat is keizuur. Prik. Maar wel lekker. Nu van Kwakenbus het Smoske. Zeg. En kaas, dat wist ik ook niet. Maar, nee, dat... Er zit nog wat kaas in, hè. Lekker. Mijn Prik. Mijn stekelbril. Die mag jij opeten. Maar mijn mooie zonnebril, man. Lekker, hè? Oh, die zonnebril van Prik. Wacht even. Dus mensen. Oké, we gaan al door naar de volgende. De laatste. Van Pimpelmis. Een hartje met zaadjes. Oei. Een hartje van zaadjes. Zaadjes zijn er al wel uitgevallen. Oké, eet maar. Eten. Er zit allemaal tussen mijn tandjes. Zeg, wat een bro! Oké, nu gaan wij bespreken wie de beste bakker is en die afvalt. Oké, dus jullie mogen... Nee. Oh, waarom altijd op mij? De beste. De beste bakker. De beste bakker is... Het is een geel iemand. Die doet altijd kwak kwak. Het is Kwakenbus met zijn of haar Smoske. Oké. En nu gaan wij de slechtste bespreken. We hebben dus besproken en ik ging er eigenlijk niet mee akkoord. Ja, maar ik ben een jury, dus... Ja.
raad eens wie het is. Schrijf het in de comments. Voordat jullie het hebben gezien. Wie dat je denkt dat is. Schrijf ook eens wat meer comments. Want wij willen graag zien wat jullie van de video's vinden. Degene dat afvalt is... Pum, pum, pum. Tot de volgende... Nee. Beertie Beert. Sorry. Ik vind dat niet lief. Nee. Nee, ik had ja zo'n lekkere honingreep gemaakt. Nee, ik ga weg. Nee. Ik vind dat niet lief. Hier, ga je maar weer. Oh. Dit was Knuffiebeek of aflevering 3. Like en abonneer voor meer.